Een lieds knuffeltje, een baby Yoda, een ouderwetse bal of doch een mega Lego set. Sinterklaas kan maar uitziekje in het pakhoers van der Meulen in Haas. Het bedrijf had een drokke tiert achter de reg. Ze leveren je boatersgwort aan zowel de grote webreuzen als aan de gewone boatersgwortwinkels. Het beeld is dat Sinterklaas dit hier gruttere cadeaus keert als oors. Ik noem het altijd een soort compensatiegedrag voor alle ellende die we met elkaar hebben in Nederland. En natuurlijk elk budget, elk gezin heeft zijn eigen budget. Maar je ziet wel dat kinderen worden in dit geval niet de dupe van de hele situatie. Je hoeft er geen detective van te wezen om u te vinden hokker boatersgwort dit hier van de planken afleg. Met name de spelletjes, de familiespellen, dat is echt een trend voor het najaar. En het is ook logisch natuurlijk, want ja, de kerst en de Sinterklaas wordt anders dan andere jaren met minder grote groepen. Dus dan ga je als familie toch andere dingetjes doen dan alleen maar voor de tv hangen. Dan is een spelletje spelen een hartstikke leuk alternatief. Er wie even sprake van krapte bij de spultjes en puzzels. Maar om Van der Meulen zelfs spultjes produceert, wien ze minder afhankelijk van China. Intussen staan de eerste bestellingen voor de kriesdagen alweer klaar van vertrek. Bestemming Zweden en Polen.